Vandaag ga ik mijn eerste cake maken. Ik heb opzoekingswerk gedaan en normaal gezien maak je een cake met bloem, suiker, boter en eieren. Dat is maar voor een gewone simpele cake. Wil je nog een iets specialere cake met chocolade of marmercake, dan komt er natuurlijk veel meer bij kijken, plus ook veel meer werk. Maar vandaag ga ik het mij simpel maken. Ik neem een bakvorm, die heb ik beboterd en bebloemd. En dan hebben we onze herta cake, een marmercake met chocolade. Die gaan we vandaag maken. En die moeten we maar gewoon openscheuren. En we gieten die dan in onze bakvorm. Dat is goed. Alles eruit duwen. Zo. De bakvorm is gevuld. Voilà, het hertadeeg is in de beboterde en bebloemde bakvorm gegoten. Dat moeten we dan alleen nog maar in de oven steken. Zo. De oven op 180 graden. 40 minuutjes. En wachten. Voilà, de cake is net uit de oven gehaald. Hij is nog warm. Maar dan moet ik eens aansnijden. Hij ruikt al super lekker. En voilà. Hier is onze marmercake van Herta.